I've got the face of a 42-year-old janitor. Your score! Do they? Oh, look at the pretty flower. I wonder if the Lord ever see that. Much obliged. No sweat. Melk voor ik kan, 3 boxen melk, 3 boxen melk voor ik kan, 4 x voor ik kan, en nu ook mijn post, mijn maag betalen, ik moet mijn traveling nog zetten, en dan maak ik nog 8 cent en ik heb nog voor de pot. It's time for me to play doctor with my dolls in a climate control room. So see ya.